Andor. Ja, het is goed 5 mei. Bevrijdingsdag. Heel Nederland is vrij. En toch hebben we 2 uitstekende gasten gevonden die het heel graag bij ons aan tafel zitten willen. Laten we eerlijk wezen, de sportcast, daar wil je toch echt aan tafel zitten? Zij is de 2 oud-profvoetballers Geert-Jan de Vries en de podcastkoning uit Greensloven, Timo Klompen. Trouwens, waar zien we Jude vooral hoe, hè? Nou ja, het toetje van het seizoen komt erom, jongens. De play-offs, daar gaat het toch hoor? Aan tafel. Heerenveen kwam dit weekend net in actie, maar lijkt nog altijd op koers voor de play-offs. Europa longt. En Cambuur wint voor de 4e keer dit seizoen van uit Den Haag. Shit no tredde. Promotie via de nijcompetitie. Waarom ik net. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Doelpunt, ja, net de mis. Lee Bonus zit op het goede plak bij de tweede peel. Pauwels, de eerste kans en die gaat op vlot dadelijk zien. Mark Diemers mij de Grutte Vlater, de compleet onnedige crosspaas. En hij leert daarmee de liedmakerien van ADO Den Haag van Darryl van Mieghem. Wat een invalbeurt is dit! Ilias Alhaf bij zijn eerste balcontact. En de 4-2, een Haags kwartiertje. Dat begin je met een jouwende minuut. Cambuur wint met 4-3 en neemt een derde plak in de eerste divisie. En ze zitten hier aan tafel, een volle tafel. Geert-Jan de Vries, Andor Faber, Roelof de Vries en Timo Klompen. Heren, Joet alweer de 299ste oorlevering van de Sportcast. Zo. Ja. Zo. Nou, Ik ben benieuwd wat voor jubileum we takom week hoe we dat vieren zelf. Want 300 is toch een mooi aantal. ik ken ook geen Daar gast. hebben wij dus net bij. Nee, dat is wel duidelijk. Ja. Jubileum. Ja, dat is, nou, we kunnen die wel even bellen. Weet je wat? We bellen nee, niet eventjes. Dan komen de echte kanonnen. Daar komen de echte kanonnen. Ja, dan mag je me feliciteren. Ja. Best er trouwens wel bij wie dus. Want ja, de play-offs staan toch een beetje centraal, Geert-Jelle. Ja. Do bist als enige van deze tafel, wist do hoe het is om de play-offs te winnen. Ja, maar dat wie wel... Like Lien, 18 jongen. Like Lien, maar dat wie ik bij Cambuur. Dus bij Heerenveen gaat het om Europees en bij Cambuur gaat het om promoveren. Ja, maar goed, Dus- dat is to mij makken. Ja, mooi. Wat is de tip? Ja. De gouden tip. De tip. Nee, je moet gewoon een heel soort geluk hebben. Oh, dat is het? Ja, je moet gewoon, want die ploegen onderin elkaar al net zo volle. Dus je moet een beetje geluk hebben dat het nou ja, de goede kant op valt. Ja, En dan krijg je geloof. En dan kan je als team... en dat denk ik, maar Cambuur nou ik. Als die het geloof krijgen, dan zie ik mooie dingen nog gebeuren. Ja, en Timo, do heeft het een keer mij makken de play-offs bij Heerenveen als assistent-trainer. Ja, daar hadden we het net even over. Maar Vitesse zijn we een keer uitgeschakeld. Maar ook Utrecht volgens mij. Een keer met Van Utrecht Basten. vaak. Utrecht. Ja, Utrecht was altijd vervelend. Vitesse uit. Vitesse een keer met Dwight Lodewegers. En volgens mij zijn moesten we 2 keer tegen Utrecht. En 2 seizoenen achter elkaar Ja. of zo. Ja. En Ja. 2 keer uitgeschakeld. Maar En zelf dan was- komt erop dat is dus altijd uitskekelen in de ja, play-offs. Als trainer wel. Ja. En als voetballer heeft nooit de play-offs Nou ja, meemaken. dat weet ik niet. Die beslissingswedstrijd in Zwolle, weet je dat nog? Tegen Twente. Ja? Ik weet niet of dat play-offs was eigenlijk. Nee, dat was... wie toen nog een soort van troostfinale eigenlijk. Want Ja. je hadden de hele finale van de beker. Maar omdat de 12 finalisten van de beker zeker winnen van Europees voetbal... zijn ze de 2 verliezende hele finalisten, dat wie in Heerenveen en Twente... Ja. die moesten nog een plek voor Europees voetbal spelen. Dat kan nou nog meer, hadden ze daarna afschaft. En daardoor moesten ze een beslissingsduel spelen in Zwolle... in het oude Oosterdenkstadion. Ja. Doelpunten Nistelrooy. van Nistelrooy. En Ja. Max Houtijn volgens mij, Ja. meen ik. Ja, was een mooi potje. En daardoor ja. Heerenveen voor het eerste Europa in. Ja, ja. Amika Bronki. Ja, klopt. Ja, dat precies. De allereerste keer Europees voetbal. Vennegoor of Hesseling speelde ik tegen. Oh ja? Weet ik nog, ja. In de tas. Nou, in het begin niet. Maar, Hij scoorde net. nee, maar Twente had ook aardige ploegen, dat weet ik nog wel. Ja, maar het was een mooi potje. Ja. Ja. Zeker, zeker. Allereer een beetje fris, jongens. Want ja, dan komt het natuurlijk correct bij de visite waar bij Johan Abma, Mr. Cambuur. Ja, dat win een latertje. Ja, Ja, wat een Mr. Cambuur. rauw randje op een stem. Rauwrand, ja, Ja. valt mooi, Had valt de mooi. soeperij West. Nee. Altijd heel bescheiden. Ja, Bij Johan ja, is het ja. altijd heel rustig. Wist ik aan. Bij Johan is het rustig. Hij zelf net altijd, maar het wie wel gezellig. Hij is 56 hier. Oh, dat vindt hij akkoord? Daar stoot ik gewoon de leeftijd neemst? Ja. Dat wil hij graag? Ja.
Dat wil ik graag. Hij is er trots op. Hij is er trots op. Ja, Jongens, Sprutsen, Mooi, hoe- waarom dat hij even zo Lokweens kijkt namens de podcast van Mr. ja, Cambuur. Lokweeske namens zijn podcast. Ja, mooi maar- daar staat die voorzetter Nou juist. ja, ik bedoel... Ja. En Arjen, hoe oud bestoven? Want dat is juist een jeetje. Ja, Oh, iets ik jonger. Lokweeske Ja, nog. ja, dankjewel jongens. ja. Ja, iets jonger dan Johan Abma. Hij wil leeft in het nemen. Nou ja, ik vond al zeker 54. Oh, wel. Ja, zeker. snel Stellingen zitten. jongens. Dat is het. Stellingen. Roelof, Heerenveen zou de play-offs samen winnen kunnen. Ja, Ja? Ja. maar ik krijg je een beetje geluk, dat kind. Ja, precies. Andor, Brian Nieling en Floris Mand, dat is het nieuwe verdedigingsduo bij Cambuur. Nee. Nee. Tieme, Marcus Linde speelt het seizoen net meer bij Heerenveen. Jawel. Jawel? Dus nee. Dus nee. Oh nee, sorry. Ja. Dus nee. Geert Jelle, als Cambuur als tredde eindigt, dan had Henk de Jong echt een fantastische prestatie leveren. Ja. Ja. Scoorde nog Roelof, nee. wat mij onbelangrijk is, Ion Niculescu, seizoen de eerste spits. Nee. Nee. Geert Jelle, Zo. ik heb een mening over het spitsenprobleem bij Cambuur. Zeker. Ja. Hoe allemaal hier Of dat nou klapt of net. Dat boeit net. Dat Goed is zo. Nee. Tieme, Heerenveen moet er alles ontwan om Bilal Ulcik van Volendam uit te nemen. Nee. Alles is veel, hè? Ja, nou, Ja, moet maar kiezen. ja, Njoggetje en assist, hè? Maar goed, Ik ken hem niet goed genoeg. Ik ken hem niet goed genoeg. Maar Njoggetje en assist is wel een soort. Maar goed. Ja, Record. Vorig Als hij jaar. 20 gaat, had hij record, hè? Ja, dat is exact. En de laatste is voor Andor. Het zou typisch des Cambuur wezen om takomvreed het tredde plak te verliezen. Ja. Ja, maar ze staan op het tredde plak. Nog één wedstrijd te gaan. Tussen en NVV, die staan 15e. Je zoen toch deze Andor, dat maat kennen. Ja, en tegelijk is dat ook wel een beetje de valkuil van Cambuur. Dat je logische dingen, dat die dan net gebeuren. Dus ik moet het nog maar zien. Alles en elke niet een libbe heel bot naar die wedstrijd in ADO dan natuurlijk. Dat was gewoon als een heel belangrijk treffen. Je vernam al een vreet naar die wedstrijd dat er al wat praat waard van die tredde plak is wel min of meer binnen. Maar ja, je moet er nog wel een wedstrijd spelen. Dus ja, ik moet het nog maar zien. Ja, als ze treden willen trouwens, dan hebben ze wel voldoende aan de doelstelling voor Roelof. Want Roelof zei het altijd, Cambuur met minimale stredden eindigen. Nou, minimaal 4 ga ik altijd zijn. Omdat ze te jaren maar ADO waarschijnlijk een beetje hetzelfde spelersbudget hebben. Ik denk ADO nog ietsje heger misschien zelfs dan Heerenveen. Maar dat ben ik net wist van. En dan presteren ze dus boven verwachting Cambuur, als ze treden eindigen. Nou, treden of vierde, zou ik. Dus dan, ze presteren dus mogelijkheden. Oké. En ja, ik heb verleden weekend natuurlijk, ik zie het lekker op Rodos. Podcast zien bij het zwembad, 40 graden op in Holle. 40? Nee, het weer volle kader, maar goed, maar niet uit. En toen zie ik te luisteren naar je podcast en dan denk ik, ja, de Graaf zit hier. En het weer gefeliciteerd met Helly van de play-offs en holla die. Dan zit ik meer weer te erg in, jongens. We zitten hier, ik ga je vorige keer uitlijnen, dan zit je journalist aan tafel. Wat maakt er kritisch wijzen? Ben je toch een directeur van een club van Cambuur die ongeveer 3/4 begrutting had van de eerste divisie. Net feliciteren met Helly van de play-offs. Dan ben je gewoon verplicht. Ik ben het heel vaak net maar niet eens, maar dit heeft echt een goed punt nou. Oh, dank je. Vanuit daarin vind ik dat ze hun een beetje verschoelen hebben. Ja, en dat snap ik wel. Ja, maar Cambuur met toch gewoon de play-offs Helly. Wat die Oké, maar ja. Dat zei dat toch, hè? En de drukker al, Helly, snap ik wel. Oké, maar na die eerste 4 wedstrijden, jongens, toen stonden ze 18e. Ja, maar wat toen hebben we hier aan tafel zitten. Toen heeft toen mij de vraag gesteld. Nou, ik zou eindig je echt wel bij de eerste size. Nou, sterker nog, ze zijn bij de Loos eerste net, treien. Ja, nou wel. Maar ik heb toen zo van ze komen echt wel bij de eerste size. Nou ja, en ik vind dat je dat als Cambuur verplicht binnen. Ja. Ja, Timo, wat vies je van Cambuur? Want Ja. het is weinig frivol. Klopt, ja. Nou, mijn eerste vraag is aan Andor. Is Narti, hoe geblesseerd is Narti? Weet jij dat? Dat valt al in. Hij wie al een vreeds kost. Daarom kon hij net spelen. Dus hij is voor de play-offs gewoon weer waarom. Oké, want dat vond, denk ik dat... Kijk, Groningen, Emmen volg ik tot achter de komma. Heerenveen op de zijlijn, Cambuur op de zijlijn. Maar Cambuur heb ik wel even naar gekeken. Maar ik vind dat middenveld was niet echt goed met elkaar, vond ik. Nee. Soeren en Kieftenbelt. Als je heel simpel gesteld doet, willen ze eigenlijk allebei hetzelfde doen. Ze willen allebei naar de bal toe. En dan heb je eigenlijk Diemers alleen nog maar van de ballen af. Ja, dat vond ik niet zo... Daar heb ik ze wel eens beter gezien. Uit bij Emmen verloren ze met 3-0. Maar ik vond de spelopvatting toen van Cambuur echt goed. En vooral met Soeren was toen de 6. En daar bleef die ook. Dus die organisatie was toen wel sterk. Ja, Soerentje en Emmen, Soeren op 6, Diemers ervoor en Ja, Nati. Soeren zeg maar op 6. Diemers is dan linkshalf en vrij om naar de zijlijn te bewegen. Een behoorlijk vrije rol. En dan had je Narti rechtshalf. Maar die speelt dan ook echt rechtshalf. En dat was nu tegen Den Haag anders, vond ik. Ja, ze En de heel tweede- wat ziekje. Want Nobi Ja. Kieftenbel natuurlijk de Ja. nummer 6. En Soeren in wat oren Ja, rol. misschien is het wat inhoudelijk
inhoudelijk hoor. Maar Van Mullum, die kwam erin. Toen dacht ik, die zet hij tegen Schalk. Om dat gevaar weg te halen, weet je wel. Maar toen ging Van Mullum ook ineens weer rechtshalf spelen. En Soeren met de punten achter. Maar Ze toen wonnen liep het wel. wel beter. Ja, toen werd het wel beter, ja. Maar Van Mullum kwam erin en toen kwam hij tegen Schalk. En toen werd hij ineens toch rechtshalf. Toen dacht ik, dat is een beetje apart, vond ik. Maar als het net zo goed erin, dan gaat Diemers ik de bal hellen. Ja, klopt, ja. Denk ik van, dan ging ik even... En dat snap ik wel. Dat is de beste voetballer. Ja, maar Veruit. je komt er dan voorin net genoeg aan de bal. Dus dan denk je, ik zak hier even, ik wil toch die bal even hebben. Ja. Ja, en dan heeft Strijeman die het natuurlijk waarom beginnen. Ja. En waarom kwam Van Mullum op het middenveld en net centraal achterin? Want hij keert dus ook voor het duo centraal achterin Nielingsmand. Ja, dat kwam. Van Mullum had zijn Noordsbrutsen 12 weken lien. Met zijn masker opspelen. Nou ja, verleden week kwam Savisata betiert. En ze woen in principe nou wel met Van Mullum beginnen. Alleen nog, die kon toch net vrij uit spelen. Dat komt dan met zijn masker op. Ik weet net of Jim ooit zijn masker op had. Maar je kan net echt goed zien wat er onder je leidt. Omdat er natuurlijk dat masker op zit. Dus dat is lastig. Omdat de bal natuurlijk vaak onder je leidt. Dus ze dwannen toch net om met hem in de basis te beginnen. En wat Tieme krijgt de onjoeg. Het middenveld in de eerste helft is die compleet verkeerd. Dat roen net. Dus woenen ze wat woenen ze wat inbrengen. Kieftenbelt moest eruit. En daarom is Van Mullum, die natuurlijk zijn hele carrière als controleurspeler had, is die op het middenveld erin kwam. Maar is dat net raar dat je... met een masker spelen, prima. Maar hij kent net de hele wedstrijd, maar hij kent wel een held. Dat is toch... hij hier wel een hele wedstrijd spelen kennen. Alleen nog, ze dwan het net on, omdat hij dus net vrij spelen kon. Omdat dat zicht net... Ja, maar blijkbaar voelt dat wel mooi. Want in de tweede helft had hij het prima dingen. Ja, het is de keuze van de technische staf natuurlijk. Van Mullum die hier spelen kennen, hier wil spelen won, maar toch gaan ze voor Smant kiezen. Ja, Moest geen men, kwaad woord over de repareren. technische staf. Want ook is het absoluut de verdienste van Henk de Jong. Dat kan bij nou stred eindigen. Nee, dat verdraait nou de witte ambitie. Oh ja, Dit wie net stellen. Dat doet er ons nooit. wie met hem ook niet is. Ja. Nee, de stelling wie... en uiteindelijk werkt het goed dienen. Ja, ik vind dat ze het goed dienen hebben. Ja, een fantastische prestatie leveren. Ja, het is gewoon een prima prestatie. Alleen nog... wie ik nodig. Ik vind dan moest die play-offs ik heli als Cambuur zijn. Alleen nog, ze hebben wel een moeilijk seizoen gewoon. En het begin weer heel moeilijk. Dan komt er twijfel. Dan staat er op een wip. En verleden week hebben we de Graaf die zei van nee, dat wie net helemaal weer niet, denken wij. Denkt als iedereen eromheen. Dus, en als je dan alsnog bovenin maar draaien en een goede kans hebben om het goed te doen in de play-offs, dan heb je het als trainer prima dien. Ja, ik omdat Cambuur eigenlijk helemaal net zo goed is, toch? Cambuur is toch net heel erg goed. Nou, ik volg de eerste divisie wel een beetje, maar Cambuur is wel een van de betere ploegen. En het zit wel goed in elkaar, vind ik. Ik mag er wel graag naar kijken. Er zitten ook wel dingen in die ik niet goed vind, want ja... Je kracht is ook je zwakte, vind ik. Als je bijvoorbeeld naar Galvez kijkt, is een goede speler, goed aan de bal. Had ook een assist bij de laatste goal van Alhaft, volgens mij. Toen kwam Balk toevallig links aan de bal. Nou, dan weet je zeker als back, oké, hij houdt hem. Dat is een beetje mijn idee. Hij houdt hem, oké, dan kun je gaan. En daar kwam die goal uit. Maar bijvoorbeeld Henk de Jong, dat snap ik wel. Bij die goal waar Diemers die bal over de breedte speelt, was Henk eigenlijk een beetje boos op Diemers dat hij die bal zo speelde. Dat snap ik. Daar heeft hij ook wel gelijk in. Maar ik denk ook vaak zo van, maar waar is dan je linksback? Dus Diemers komt daar aan de bal en Galvez staat eigenlijk al 10 meter voor hem. En Mark Diemers is toch een creatieve jongen, dus je kan ballen kwijtraken. Die bal wordt kwijtgeraakt en hij wordt overlopen door Van Michum. Dan denk ik, als daar een back staat, dan overkomt je dat minder snel. Dus de afstemming van wanneer gaat Galvez wel en wanneer gaat hij niet, nou, dat kan wel iets beter, vind ik. Ja, maar Diemers ziet toch ik deze kind, oh jee, Galvez is fot. Dan jou ik die lange bal met. Ja, nou, dat is een beetje kip of het ei verhaal, snap je? Maar ik ben er wel van mening, als je een type als Diemers in je ploeg hebt, moet je hem ook zijn fouten gunnen. Omdat het een creatieve jongen is. Want je wilt ook wat creëren. Dus dat moet je ook een beetje incalculeren, vind ik. Maar bij Heerenveen is het hele seizoen al een beetje discussie over de linksback. Want die rent dus ik altijd uit positie. Ja. Maar daar kwam dus nou ik weer een goal fut. Het is in die laatste goal, wie dat van mij? Het is in, nee, het is in Almere, toch? NEC bedoel je nu? Of, NEC wie het laatste, dat wie 0. En daarvoor wie Petrov, bedoel Sparta uit. Ja, dan wie het Sparta, denk ik. die Maar liep- goed, het feit wat het team zei, het is dat als je bepaalde mensen aan de bal krijgt, dan met oren mensen herkennen van, nou moet ik misschien even in de positie blowen. Nou, dat is bij Heerenveen. Die backs ben altijd fit. Alleen nog dat is het moderne voetbal, blijkbaar.
Want die moet gewoon linksboeten spelen, de backs. Ja. En rechtsboeten. En Mats Keulen, het is ja eigenlijk een linker onvaller. Maar dat Ja, was maar tegen dit- NEC wel weer wat anders, hoor. Ja, vond je dat? Ja, was wel iets meer ingetogen, vind ik. Toen speelde Petrov Ja. natuurlijk in linksback. Ja. En dat is Ja, iets dat meer is Petrov, opvallend. maar die, Ja. die ene wedstrijd, Ja. ik had hier. Ja, dat wie in die wedstrijd dat hij toen een fout maakte. Als je Sparta waard hij op de achterlinie. Ja, toen werd hij uitgekapt. Maar wie in die wedstrijd dat hij helemaal fot wie. En toen kwam Ja, hij wie er vrij. helemaal fit. Ik weet even niet meer wie een thuiswedstrijd. Ja, bij Maar- een tussenwedstrijd, daar kwam die goal uit. Spelen sinds Veldman wel wat gecontroleerder. Nou ja, daar weet u als oud-voetballer meer van dan ik. Maar het is wel wat safer dan dat. Toch? Ja, ik zit al met Cambuur in mijn hoofd. Ja. Maar dat geeft niks. Kijk, dat wou ik eigenlijk nog over Cambuur zeggen. Kijk, daar zit ook kracht in. Pauwels geeft soms hoog druk op de rechter centrale. Dat geeft ze met 3 druk. Zo heet dat dan in trainerstaal. In plaats van dat je met een middenvelder uitstapt. Daar kwam eigenlijk ook een goal van Den Haag uit. Want die Thomas, volgens mij, rechter centrale, kon indribbelen. Toen herkende hij het niet helemaal. Maar later was hij wel op tijd. En toen kreeg hij ineens een assist. Omdat hij hoog was in de onderschepping, schoot hij die bal in de lange hoek. Dus daar zit zwakte en kracht, snap je? Dus het gaat ook om afstemming. Maar als we nou Ik ben er kijken- wel voorstander van als je een sterkhouder, je wapen, zoals Pauwels is een wapen. Als je die hoog kan houden, ook bij balverlies, dan heb je daar een wapen. Dat vind ik wel sterk aan Cambuur, hoor. Ja, en wat wist je Ja. dan van Remco Balk? Want ja, dat is natuurlijk ook wel een wapen. Ja, maar dat is een maar- jongen die het altijd Ja. maar git. Ja, een geweldige rommelaar, toch? Ja. In de goede zin van het woord. Ik heb En wel mijn headbeet houden oren vreed, want hij kreeg na 12 minuten al een gele kaart. Ja. Maar dat was niet helemaal terecht, vond ik. Nee, ik vond dat ik vrij makkelijk om daar op die positie op het veld, 10 meter hoe de middenlijn, om hem daar een gele kaart voor te Ja. gaan. Dan denk ik toch wel van, maar uiteindelijk had hij hem redelijk restig gewoon wie nog in moment zien in de tweede helft dat ik denk, het manschot leuk wel, dan ken je hem Jan. Ja. Maar dat bleef toch echt een beetje omheen hing je natuurlijk. Dat is Maar altijd denk van, die goal van Rulke Zo. in de Eredivisie, wie er door de vaar weer waarom fluiten. ja, Tinkst? Die van, Balk die maakt een overtreding. Op Silla. Ja, Ja. en dat is het voordeel van de eerste Ja. divisie. Want ja, dat wordt net nice, jongen. Het is een goal. Ga door. Maar dat heeft hij heeft Balk wel, hè? Ja. Dat heeft hij. Ja. Dat is wel lekker, hoor. maar Ja, dat is hij denkt van, ik probeer het. Want Maar die Rulke maakt ook een beste goal. Dat deed hij knap. nou ja, die de da- spitsdiscussie woest al even aan. Ja, nou ja, Maar, waar is nou de ideale spits bij Cambuur? Want ja, we hebben Afolabi, nou die mooi is helemaal net meer mooi van. Dan hebben we nog Jerry Hilterman, ja, die hier ook beter gewoon in Duitsland België. Dan hebben we Rulke, nou die wordt nou hield hij het weer beter. De Leeuw. De Leeuw, hij ook nog. Balk. En Balk. Waar is nou de ideale spits? wij hebben hier in februari zitten. Toen zei de stoot Rulke. Ja, Ja. wist dat nog? Ja, dat weet ik nog, ja. Dat zijn van een hoop verstandige dingen, hè? Nou, het is leuk om dat is ergens het op beroep te komen bij Galiek hebben. Is dat leuk is? natuurlijk. Ik weet toen maar in nog steeds. Nog steeds. God, ben je wat vaak in je zit. Ja, wij bent wel vaak hier. Ja, we moeten we hersien. Maar waarom is dat de ideale spits? Nee, net de ideale spits. Maar I know Sjurgen, de selectie die te steert, dat vind ik de beste spits. Hij liet zien dat er goed is. Ik vind hem agressief. Hoe te shit. En ik vind het wel een echt spits. En dat vond ik toen al. En toen in de daarna het Henk me weer uithellen. Dat vond ik een grote fout. Ja, maar hij mist toch echt de echte snelheid? Ja, maar Herst Hiltermans, jongen. Ja, die heb ik ook wel Die eens had jongen, ja. tegen Juni van Beukering bij Feyenoord, die sprint. Ja, dus wel een beetje sneu van hem, maar daar liep het wel een beetje Ja. op. Ja. Hij ken het gewoon net meer aan. Nee, maar als je nou technisch Dus net directeur fit. bent, hè, of je bent technisch manager en je hel je 2 spitsen die het allebei net functioneren, is het dan pech of is dat een brevet van onvermogen? Het is een actie van onvermogen. Een brevet, zo wijzen dat er altijd niks van maakt. Nee. Dat is ik weer overdreven. Maar Je snapt, in dit weer wordt slecht. in de winterstop, dan mat je iets, dan mat je de merk op, dan binnen de net volle spitsen beschikbaar. Dat je dan bij Hilterman te lonen komen, vind ik net zo gek. Had je Sjurgen wat voor track record die in de eerste divisie had. Alleen Hilterman had wel een beetje hetzelfde probleem als wat Afolabi had. Die is gewoon structureel net fit. Nee, maar je komt bij Afolabi uit, logisch. Toen. Ja. Je komt bij Hilterman uit, logisch. Maar het is net logisch dat ze hun onderzoek net goed van elkaar hebben. Dat ze net weten dat die jongens net fit binnen. Want ze zijn beide net fit. En als er juist hoe Hilterman beweegt en draaft, die is net fit. Nee, dat Maar je zou komt toch wel, maar hij is net fit. Maar laten we even jaren wat Hilterman er zelf van vindt. Of hij fit is, ja of nee. Even jaren. Ik kan gewoon 90 minuten spelen. Ik weet niet waar dat vandaan komt. Maar kijk, als je het hebt over... nou, ik noem het maar geiligheid voor het doel. Zeg maar, wat Balk nu heeft op het moment dat de bal ergens
rondploft, dan is Balk erbij. Kijk, die scherpte heb ik niet. Maar om 90 minuten te spelen, ja, dat lukt me wel. Nou, hij is gewoon topfit. Ja, dat zoek ik zeker. Maar even jongens, want nou is het een beetje van... Afalabi hellen, Hilterman hellen. Maar Lamboy had Galvez in de winterstop hellen. Je had Nieling hellen, had Pauwels hellen. Had de keeper had er hellen. Rulke had er hellen. Nou ja, het is nog de vraag wat een succes is. Maar inmiddels wel zitten. Nou, ik wil maar even de successen opnemen. En dan Diemers had er hellen. Maar goed. Hij had best wel vol successen hellen, hè? Dus ik vind, als zij promoveren, vind ik dit de promotie van Lamboy. Hè? Ik vind het echt knap. Als ze promoveren. Als ze promoveren. En het feit dat ze... Henk die ook dat ik goed. In de zin dat ze treden worden. Dat vind ik een goede prestatie. Maar ik vind vooral de scouting en de combinatie met Lamboy had het echt goed in. Dus als Cambuur promoveert, denk je in de credits vooral naar Lamboy en net naar Henk de Jong. Nee, dat is ik net. Dat gaat ze natuurlijk naar beide. Alleen dat ik vind net dat we nou... We schetsen nou een beetje het narratief van... Hey, Lamboy had wat te prutsen, want hij had 12 mislukte spitsen hellen. Nee, ik herkrijg zo aan het weer een actie van onvermogen, maar die spitsen, de rest het er het goed dienst. Ja. Dan neemt het een brevet. Ja, dat betekent dat het in zijn geheel net functioneert. Dat is net wie ik ben met daar in, er zitten goede dingen bij. Maar goed, het is toch zo, Timo, van de spitspositie is cruciaal. En heel dol in de KKD, je moet gewoon doelpunten hebben. Ja, nou, dus dezelfde discussie is bij Emmen. Maar ik ben daar maar mee gestopt om daarover te praten. Want je had Landou, je had... Wagner of zo, hoe heet die vet? Rogulje, Sadiku, die zijn al verhuurd. Nou, kort gezegd, eigenlijk niemand deed het. Dus ja, dan raak je daar ook niet over uitgesproken, snap je? En daar kun je beter wel mee stoppen om over te praten, denk ik. Ja, want Volendam, had je doelpunten hebben, had je topscorer hebben. Weet je wat ook helpt? Gewoon blind kiezen. Dan doet hij het maar 4 wedstrijden niet. Maar dan zou ik gewoon zeggen, boem, ik zet Rulke er neer. En dan krijg je ook iets vast. Want dan weet je, oké, dat kan hij. Dan krijg je iets samen. Diemers weet van, dit is wat hij kan. Ja, dan gaat er ook iets ontstaan. Als je elke keer zegt, nou, dan moet Hilterman wel... Ja, dan krijg je dat niet. Dan is het maar eerst matig. Maar daar moet je even doorheen, denk ik. Ik ben het wel met Arte Gravius. Die zei je vrienden wieken mij een echte spits. Die Cambuur promoveren. Dat denk ik ook. Want dat is natuurlijk... Inderdaad, datgene wat je ontbreekt. Een spits die de 15 tot 20 inshit. Ja, dan hing je het eindigen. Ja, maar hoe zou het? Hij had Balk scoort aan de lopende band. Rulke die had er niet die scoort aan de Azië-spelers. Ja, maar het is continu neetverband lezen. Omzettingen, meidje. Het is beter wees als een spits in die de 15 is. Ja, dat snap ik wel. Maar vaak is het maatje van doelpunten nog minder belangrijk dan het krijgen van doelpunten. Als ik Sjors uit de ranglist. En dat kan je natuurlijk verschrikkelijk goed. Ja. De kracht zit hem vooral in de verdediging. Zeker. Wat dat betreft. Ze hebben naar Excelsior de minste 10 doelpunten. Nog minder dan de kampioen Volendam. Dat vind ik echt heel knap. Ja. Maar goed, als Cambuur wil je ook onvallend voetbal, je wil ook free fall voetbal zien. En eigenlijk, als je echt, het was toch zo. Dus als je echt een doelpuntenmaker hebt, dan kies je gewoon kun je kampioen worden. Hij staat het wel eens mij maken, team, van dat zo, dat de trainer zei, oké, en nou. We weten net zo zeker van wat er echt in de spits maakt, maar we jouwen nou gewoon deze man gewoon 4, 6 zo'n wedstrijd in de komst. Jawel, dat heb ik wel meegemaakt, denk ik. Ja. Volgens mij deed Foppe het zelfs met Henk Veerman toen hij in zijn laatste keer dat hij trainer was, zette hij volgens mij Henk 5 of 6 wedstrijden in de spits. En waarom dan? En dat ging dan ten koste Jan van Mitchell tevreden. Ja. Ja, nou ja, dat een beetje wat ik zeg, denk ik net. En dan, oké, jij krijgt de kans. Frits Korbach, die het in de voorbereiding, die zei gewoon van, dit ben je in de eerste 11. Ja. En elke oefenwedstrijd spelen er maar die eerste 11. Ja. Nou, en dan op een gegeven moment dan kreeg 4 wedstrijden de kans. Ik ken net onder hem voetbal trouwens, vind ik wel jammer. Oh ja. Maar het is ik verhaal van Johan Apma dus. Die het, hij is Joetje. Hij is Joetje. Zij is 50 Maar nee, die zei van, er moest bij die eerste 11 zitten. En dan wie het prima. En dan kreeg ze de kans. Ja, Robert van Persie zei van Mats Keulen en Luc Brouwer spelen altijd. Ja, en de rest met zich bewijzen. Ja, dat is goed bij Feyenoord, hè? Het is zeker filosofie. Zeker filosofie. Ja. Hey jongens, nog even, want waarom is het belangrijk aan doordat Cambuur treden eindigt? Dan begint het natuurlijk pas. Ja, omdat ze dan de Eredivisieploeg pas in de finale eventueel treffen, als ze Safir komen. Maar het belangrijkste is dat je in de eerste ronde eventueel Den Bosch in komen. En dat zullen ze bij Cambuur net loert oproppen. Want ja, dan printen ze dat in Den Bosch uit, dan hingen ze dat in de klaaikamer. Maar Cambuur wil het liefst in Den Bosch spelen. Ja. En dan met je treden eindigen. Dit komt in de kleedkamer.
Ja, Alder Faber, dubbele punt. dubbele punt. Noors weer de Graafschap op Telstar. Ja, Nee, wel- maar dat is Henk toch de wel Jong, skill. Absoluut. Henk de Jong wil graag dus een sterke chinstander onderin. Aan de andere kant, Cambuur speelt het vaak beter. Tjin de minder, tjin de sterkere ploegen. En Lid Biegelix 4 punten lezen tjin Topos. Maar pakt wel 6 punten van Excelsior. Pakt echt 6 punten van ADO. Ja. Dus Ja, ja, wat is wijsheid? de meeste punten pakt Sint ploegen die minder binnen, hè? Nou, ik vreeg het Nou, me af. Dat vreeg ik me je af. wel, Helmond dat ik wel. Sport. 2 keer verloren van Emmen. Ja, ook. precies. Nou, deze is in 10e, dus dat valt wel op. Ja. Nou ja, die stint toch leger dan als Cambuur? Ja, mindere ploeg. Ja, alle ploegen zitten leger op 12. Ja, dat is Goed, ook zo. we kennen net anders zien berekeningsmethode hier op loslitten. Dus Nou ja, dat zou misschien nog kinderen. Ik wil aanspreken, jij vindt nog wel een atemosje dan, maar dat? Nou, een atemosje. Ja, want Jereveen, nou is toch hoe Jereveen begint. Jereveen die kan Ja. gewoon net in actie. Spelen jij er al in Almere City. Ja, 40 die punten. oefenwedstrijd bedoel je? Nee, dat is daarvoor al. Nee, de oefenwedstrijd heeft ze verlend trouwens. Ja. Hè, dat die een extra lange oefenwedstrijd. Ja. Maar daarvoor, dus, ze hier eigenlijk voetballen iemand in Almere City. Het oude Wiecoin. Joert. Vanwege, ja, Joert. 4 maaien. 80 hier. Dus is die wedstrijd Jedden naar voren te hellen. En hij ze woen van Almere City. Maar ze staan dus zo op het 8e plak met 40 punten. Ja. Kun je zeggen dat Jereveen echt een prima seizoen draait? Nou ja, ze winnen thuis heel veel, hè? Ja. Alleen als je dan het glas half vol, half leeg, als je dat dan niet meer doet, ja, waar sta je dan, hè? Ja, oké. Als je Maar ja, uit ook goed, je zoveel kan ik verliest, zeggen van, toch? ze hebben uitwedstrijden, pakken ze 8 Ja. punten. Ja. Ze hebben 2 keer woen, Willem Ja. 2, NAC Breda en een puntje Ja. in Pek Zwolle. Ja. Maar ja, als je een seizoenkaart hebben, Ja, van zeker. Heerenveen, dan kom je wel on je trek. Ja, zeker. Nou ja, maar ja, het zit ook wel wat kwetsbaarheid in, toch? Als je alleen maar heel oppervlakkig daarnaar kijkt. Want als je alleen maar thuis je punten pakt en uit niet. En als het dan, zeg maar, thuis onverhoopt dan niet meer loopt, hoe ziet het er dan uit? Dan pak je niet veel punten meer, toch? Nee, dat klopt. Nou, dus, maar dat Maar is dan, niet dan, een dan negen- regeert, maar- dan regeert de angst. nou ja, maar je moet wel rekening houden met, toch? Ja, maar ze Dat- hebben thuis alleen ja. nog maar Flem van Ajax. Ja, Het is dat is ook. crescendo. Ja, nou ja, maar dat is ook. Ik zeg dat wil ik ook niet ontmantelen of zo. Dat is ook heel knap. Maar ja. Ik vond technisch kijk, gezien doet het goed. ja, nou, ik vond bijvoorbeeld de laatste wedstrijd tegen NEC best wel oké en aardig. Ja. Vooral de beginfase. Ja, en ook toch in de slotfase met NEC, dat met Chiogai en Ogawa, 2 spitsen, 3-3-4, gekkigheid, toch op de been blijven. En nou, Bijna geen kansen tegen Ali ook. kwam rechts centraal te spelen, dat vond ik ook wel een vermelding waard eigenlijk. Die deed het heel aardig, vond ik. Ja, en Petrov als vervanger van Ja, Keulen. nou ja, Petrov die kon het iets meer dan een uur volhouden. Nou ja. Mats Keulen gaat voort natuurlijk, hè, want die is Ja. transfervrij. Ja. Ja. misschien is die Petrov echt wel te betierd doorschreeuwen. Is het een prima vervanger? Door wie is die afgeschreven dan? Nou ja, Tron is al tafel. op deze tafel. Ja, nou. Nee, maar... door de journalisten, net door de gasten. Nee, Ja, dat maar hij is speelt wel- het amper. Hij We speelt het sjoggen amper. wel eens op een training en we sjoggen wel eens op een oefenwedstrijd. Ja, Ja. het is heel licht. Op basis daarvan maakt hij nog geen indruk. Maar ja, op basis daarvan Oké. heb ik nog net zeggen, hij is slecht of goed of min. En op basis hij Ja, nodig voor het eerst dat voor de interesseert Leeuwen. mij dan niet Nee, zoveel wat precies. jullie daarvan vinden. Nee, maar terecht. kijk, hij wordt gehaald, die jongen, toch? Dus Bulgaars ligt hij ook international. vast? Want dat weet ik dan niet. Hij ligt Ja? vast. Ja, hij is van de Heerenveen. Ja. Nou ja, dan moet je denk ik, lijkt mij handig om die even een beetje met rust te laten. Ja. Dus hij speelt nu. Nou, Mats Keulen gaat weg. Dan, hoeveel wedstrijden speel je nog? 3, 4? 3. En dan play-offs misschien? Vier, Oké. vijf. Nou, dan zou ik Mats Keulen door de voordeur gedag zeggen. En misschien in de laatste wedstrijd 90 minuten geven of een helft. En in een thuiswedstrijd en netjes afscheid laten nemen. En dan nu investeren in Petrov. Dan weet je ook wat je eraan hebt. Dus, en hij deed het niet zo heel onaardig. Maar dus vond ik. nou al, want je moet er nou eerst komend weekend uit naar RKC. Ja. Gewoon Petrov opstellen. Ja, natuurlijk. Dat zou ik dan doen. Als ik de club zou zijn, zou ik zeggen... Je moet het toch ook weten? Maar wat nou als Of Keulen niet? Je beter moet er is? toch achterkomen als club. Van, is dat... Zeg je? Je Wat zit, nou als Keulen beter is? Als ze die Ja, beter ja, vinden? maar je zit altijd op 2 sporen. En als trainer mag je natuurlijk kiezen. Maar als club zijn, dan kun je moet ook investeren in wat er is. Ik vind natuurlijk. altijd ook gewoon In net zo vol samenhang. onderin ben ik het bij die eens. Dan Nee, maak je maar Shannon maakt dat de heel veel uit takkomst, dan? maar- Nou ja, dat weet ik net. Maar Nou ja, Nevens van Persie wel. Ja, maar die is weg. Oh ja, dat is het. Dus, Nee, maar Je het zit, gaat wel ergens om. Hè. Je je wil zit de in die play-offs fase hebben. hier met punten niet Ja. winnen. Het is net zo dat Ja. ze nog omdat Keizer baas spelen. nou ja, weet je, dat is een beetje een trainerskijk. Ik zou hem niet te veel laten komen. Zeker niet als je maar een uur vol kan houden. Dus waarom zou je dan iemand heel veel laten pendelen? Dan zou ik hem iets meer zeggen. Oké, je speelt linksback, rechtsbuiten. Probeer dat uit. En je mag je heus wel inschakelen in balbezit. En je zal wel een functie hebben als je iets hoger op komt te staan. Want ze bouwen vaak met 3 op. Nou, daar heb ik ook nog wat van te zeggen. Maar, dus dat zou ik wel doen, ja.
Ja. Maar daar is RKC opmerkelijk. Sjoen, want de RKC Ja. moest je in FC Greens. Ja. En nou ja, Gert-Jan Verbeek hier net al te hege pet van op. Nee, nou ja, dat is heel raar gezegd. Maar Groningen was eigenlijk heel slecht de eerste helft. Dat vond ik. Nog 2-0 voor. Ja, maar RKC speelt 5-3-2. En dat had Groningen had moeite mee om dat onder druk te krijgen. Nou, en hoe je dat dan doet. Dus ze werden eigenlijk best wel een beetje alle kanten opgespeeld. Dat klinkt heel raar, maar maakt op hele goede momenten zomaar goals. Ja, en de tweede helft was RKC... Maar nog steeds was het niet in orde bij Groningen, vond ik. Maar ja, RKC, ja, dat is verdedigend. Nou, lachwekkend is een beetje flauw om te zeggen, maar dat is verdedigend wel matig, ja. Maar onvallend, Sjoen, dat je dan uitgaat van Heerenveen zijn, dan heb je dus meer een onvallende back als Keulert, als een wat defensieve... Tegen RKC bedoel je? Ja, tegen RKC. Ja, goh, wat maakt dat nou uit, man? Ja, Ja? nee, hoor, dat maakt toch niet. Ja, Zo'n ja. bekkie. Kijk, als Dat jij maar is 2 belangrijk. spitsen spelen, ja, dan komt Petrov daar vrij aan de bal. Nou ja, dan zou ik liever met een linkshalf spelen en CBOI wat hoger op het veld. Zet hem aan het werk. Ja, Maar Jerry Nou, dit ja. nog goed teamen. ja. Wat zeg je? Mag het Jerry gewoon kans om een uitwedstrijd te winnen? Ja, natuurlijk wel, man. Ja, Zo. natuurlijk. Nou ja, dat Ja, is het toch maar ik zei het tot 2 keer niet. Ja. Al 2 keer. Ja, Zo. ja. En dan Breda. Ja, Ja. en dit is dus weer in Brabant, hè? Ja. Oh, Ja, ze winnen altijd in Brabant, behalve 6 uurtjes in de auto naar Ja. Waalwijk. Ik heb nu al zin in. Nou, ik zit op de praatstoel, dat maakt misschien niet zoveel uit. Maar kijk, weet je, Nee. wat een beetje... ik vind, Robert Veldman moet je ook gewoon laten schuiven. Die stapt in. Ja, god, die moet dat ook ontdekken. Maar ja, ik denk ook wel in wapens. En dan, ik ken het niet goed genoeg, omdat ik er niet dicht genoeg op zit. Maar ja, Hopland is niet echt geweldig de laatste tijd, vind ik. Ook verdedigend niet echt op. Maar is wel aardig aan de bal. Maar komt altijd links uit. Daar zou ik in ieder geval over discussiëren als ik in de trainerskamer zou zitten. Dus mijn idee zou toch zijn om misschien in de toekomst, hè, daar weet ik niet of ze dat willen, maar of dat kan, om in ieder geval Hopland of Kersten dan rechts uit te laten komen. En als je het over wapens hebt, dan moet je volgens mij ook iets met Trensko. Je kan ook zeggen van nou, hij speelt vanaf rechts en dan op de binnenkant. Maar als ik daarnaar zit te kijken, denk ik, oh, die heeft extra klasse. Die is fijn aan de bal. Die kun je ook gewoon achter de spits laten verschijnen. Op 10. Ja, maar dan kan hij wel zeg maar op papier rechts buiten staan, maar in balbezit op 10 verschijnen. Dan kun je daar nog steeds 3 middenvelders onder hebben. Dus dan speel je eigenlijk met de punten achter. Met wie dat dan ook is. Brouwers en dan misschien Linde rechtshalf en Smans rechtshalf. En dan mag Trensko op 10 komen. Onder Nicolescu. Dan heb je daar een echt aanspeelpunt. Dan kan je daar iemand krijgen die iets kan creëren. Die penalty die Brouwers krijgt, is omdat Trensko daar toevallig komt. En hij geeft hem mee aan een lopende jongen. Dat kan hij heel goed, denk ik. Hij loopt ik wel vaak naar binnen. Daar Ja, Brouwer maar hij kan ook een goal maken, Ja, denk ik. Zeker. Dus Ja, dat is wel interessant, vind ik. We hebben het Sint-Wurg vaak hoe het DNA van de club. Ja, Dat is natuurlijk een loos begrip. Maar Heerenveen wil graag, maar het waren echte boetespelers. Dat jij het bij Heerenveen. ja, dat zeg En- je wel, ja. Maar Ja, 10 jaar geleden was ik assistent. Hadden we hetzelfde idee. We speelden Philip Juricic op middenveld. Maar verdedigend maakte ons dat heel kwetsbaar. Toen dacht ik, nou, een beetje op zijn team is. Dit kan eigenlijk niet, want die laat mensen lopen, snap je? Ja. Dat zit niet in mijn... Toen dachten wij van, we zetten hem links buiten. En we zetten op middenveld 3 middenvelders. En we deden hetzelfde als wat ik nu zeg met Trensko, Ja. maar dan vanaf links. Maar En Trensko dan doet het- Philip op 10 verschijnen. ja. ging dan scoren. breng je daar komen kansen uit. Ja, maar trainers zijn dat dol. Oh, sorry. Zoals van, hij komt er binnen, dat ben ik wel Marinjes. Hij doet dat uit zichzelf, ik wil. Ja, Maar hij moet wel onder de bal Ja. komen. ja, En ik denk, als hij achter de spits onder de bal komt, ja. hij is fysiek natuurlijk net heel sterk. Nee, maar weet je waar wat ik vind daarover? Is dat zie je bij Groningen ook, dat zie je bij Emmen ook. Het blijft maar door elkaar lopen in het midden. Maar ik vind dat je moet zoeken naar wanneer ben je dan vrij? Want als NEC speelt eigenlijk 4-4-2 in de verdedigende organisatie. Dat betekent eigenlijk dat ze 2 controleurs hebben. Als jij daar met de punt naar achter gaat spelen, dan moet ze al kiezen. Als jij daar een Trensko op 10 brengt, moet ze ook kiezen. Ja. En je hebt al 2 middenvelders. Dan hebben ze eigenlijk 2. Nou, wat doen ze dan? Dekken ze door, van achteruit. Halen ze een 10 terug om op je verdedigen. Kijk, dat spel, dat zie ik eigenlijk, wordt nauwelijks gespeeld. En als zeg maar Trensko wel doorgedekt wordt, ja, dan staat Nicolescu in 1 tegen 1. Dat soort dingen vind ik echt. Dat denk ik, Maar- dat zou ik graag zien. Maar was Maar dan... toch, dat zou ik dit graag is zien. Roelof, is dit het allerslechtste Heerenveen van de laatste 30 jaar?
Wat moet ik daarmee? Ja, Nou ja, dat is... Dat is Ik denk dat ze de play-offs winnen kennen. Dus dat alle slechte Ja, Geert Jelles wil wel Miami's de wezen. play-offs winnen. Maar weet je wat doet alles Miami's? Ja, zeker. Nee, maar Roelof is natuurlijk wel een journalist die het een beetje scorebord-tactiek heeft. Of hoe nemen ze dat? Scorebordjournalistiek? Scorebord Ik wil even scoren. No, nee, maar nooit ze het goed doen en ze hellen de play-offs. Is het net meer de slechtste ploeg van oude rond 3-3? Nee, ik heb... Kom maar in, Roelof. Kom maar weer in, ja. Dit zal wel nuanceerd worden. Ja. Nee, zo, ik heb het natuurlijk lijn. Als je puur Jos naar de laatste 30 jaar, ik ben die selecties een beetje bedelgong. Dan kies je naar transferwaardes, dan kies je naar individuele spelers. En als dat zo beoordeelt, dan denk ik dat, en dan kom ik echt absoluut net over waarom, ik vind het nog steeds, dat dit misschien wel het slechtste team is van... misschien gewoon aanhalen dat dit het minste team is van de laatste 30 jaar. Maar hoe slecht ben die oren dan wel net? Want ze staan gewoon achter. Nou, er wie één selectie in het jaar met Joey Veerman er nog bij. Toen hier Jereveen Joey Veerman nog. Er wie altijd wel een Saroui-achtige speler... Of een Amin Sadi. Nou ja, we hebben altijd wel een paar spelers van zo wow. Misschien had Trensko dat nou nog. Maar als al die spelers een beetje van elkaar vergelijken, per positie, qua transferwaardes, et cetera. Dan komt het dan op uit dat Jereveen... En dat is natuurlijk heel logisch. Want Jereveen is de aanroende, is 15 jaar, heel langzaam elk jaar wat inleveren op de begrutting. Dus omdat elk jaar het financiële plaatsje minder worden is, komt de transferwaarde op het veld wordt ik minder. En daardoor vind ik dat Jereveen nou een van de minste selecties Dan toch altijd aan die eigen ja, 100%. Ja, nee, ik ben het net helemaal Marinius, want nou even net. Het is ook niet zo reden. Maar Nee. wat oorzaak de ploeg. Nee, Of het een goede ploeg is. nou even praten. Ja, Nee, maar ik wil het ook Heerenveen, wat natuurlijk gaande is, de spelers worden bij Heerenveen worden steeds jonger. Dat is een algemene trend. Nou, Justo Linde, die speelt knap. Er wordt nou wel zo, het maar per wedstrijd in het voetbal. wordt nou zo, ja, die kan wel eens verkocht worden. Dan heeft Linde stiert er goed op, Trensko stiert er goed op, Brouwde stiert er goed op, Smans, Hopland. Dan neem ik 5 jongens op die jong binnen. Daar wordt waarde gecreëerd, dus dat gaat net slecht. Nee. En even stiemen, bloot Linde gewoon. Ja, nou, dat zou toch te hopen wezen. Ja, nou... Hoeveel wedstrijden heeft die jongen voetbal? Nou ja, ik heb geen verstand van de transfersom, maar die jongen is er net. Ik bedoel, dan kan je hem misschien aan het einde van het seizoen voor €5 verkopen. Maar de kunst is om hem aan het einde van volgend seizoen voor €10 te verkopen, denk ik. Ja. Dat lijkt mij de kunst. Ja. En voor hem is het sportief toch juist goed om Heerenveen aan de hand te gaan nemen dan. Die stap te maken. Ja, maar goed, als er een club komt, stel je voor, er komt inderdaad een wat gruttere club. Ja. Hè, want misschien komt Twente wel. Ja, je weet het soms net. Ja, dat is Precies, dat die slechtste begrepen maar 20 die jongen, hoe je het die Valente. Ja. Nou, daar wordt nou ik op praten. Hoe lang speelt hij goed? Dit seizoen. Ja, wel iets langer dan... Ja, dat hij speelt, maar dat hij Linde. opvalt, Ja, klopt, heb je gelijk in. Ja. is pas dit seizoen. Ja, dat is de trend. Ja, wie is de krijgt trouwens oer thuiswedstrijden van Jereveen. Er lezen hier 2 kaarten op tafel en voor een krakertje. Jereveen Feyenoord, die kunnen de meest kunnen winnen. Nou is het zo dat Geert van Tuin, ja, die is er niet meer. Ja, hij is er nog wel gelukkig, maar net Ik zit op zijn stoel, maar dat ken ik net. Je. Nee, hè? Nou goed, ik heb wel de prijsvraag. En de prijsvraag is, komend weekend moeten ze uit naar RKC Waalwijk. Waar is de assistent-trainer van RKC Waalwijk? Maar Jereveen verleden. Nou, dat is net heel ingewikkeld, toch? Nou. Het is lekker goed gewoon dat je op straat het elke gooien. Oké, Geert aan het roer. Nou, maar stuur het even op. Sport@omroepfriesland.nl. Naam en adres. Geen telefoonnummer, want we bellen je toch net. Dan nog eventjes weer de Daniel Karlsbak-index. Oh nee, hè. Ja, daar is hij weer. Nee, Nou, Sarpsborg spelen Juster snijden de uitwedstrijd tegen Viking. Dat is de nummer 2. Stafvanger. Sarpsborg zit 8e. Uitslag 0-0. Oeh. Daarmee is eigenlijk de vraag beantwoorden op Geen Karlsbak En ik scoort neem het. gewoon, als we toch de Karlsbak-index doen, we joggen even in Noorwegen, heb ik de Jan de Boer-index? Nee, die hebben we er net bij. Oh, nee, sorry. Wist u dat? Nee. Die Jan de Boer-index. Nee. Karlsbak is nog wel altijd topscorer. Maar 4 doelpunten uit 4 spelenwedstrijden. Krijg even lege niveau en dan ken je het. Ja, Blijkbaar. dat is toch wel, blijkbaar wel. Blijkbaar. Ik heb geen idee. Ik ook niet. Nou ja, Maar ja, die jongen bij Grace, die spits. Jan Larsen? Nee, Willemsen. Van den Berg. Van Bergen? Van Bergen. Bergen. Ja. Ik vind dat wel, die jongen het wel wat, maar die scoort zo verschrikkelijk moeilijk. Ja, hij scoort nu wel tegen RKC. Maar ja, weet je, Maar hoeveel goals heeft hij gemaakt? dat weet ik niet uit mijn hoofd. 3? Hey, we gaan Ja, nu, zoiets, we gaan ja. nu niet over Ja, Groningen hebben, Schreuters dat heeft er boeit me 5. Nee, klopt, ja. Nee, maar een spitspositie Ja. is wel moeilijk. niet. Maar jongens, Helle Jereveen wil de play-offs.
Ja, natuurlijk hellen ze dat. Hoe zo? Nou, ze hebben nog 40 RKC punten. kan ik je een bal van hebben, krijg je het. Dus Nee. dat met nog 3 punten. Feyenoord zet is ik moeilijk thuis, ben nog programma. 3 punten. Nou, best wel 6 punten. Ze staan 2 punten voor op Grace. Ja, Grace. Grace maakt nog in Ajax. Zullen we even een Atomosje? Heerenveen heeft 40 punten. Oh, dan komt er een... Dan komt er een Grace zit Atomos. jochende, maar 38 punten. Die maakt er nog zien AZ, Ajax en PEC. AZ, Ajax, PEC. Hoeveel punten komen die op uit? Maximaal Ja, draai 3. erbij. Misschien 1. Draaien erbij. Dan komen ze op 41. Oké. Fortuna had 36. Maakt nog zien NAC thuis, Almere uit, Utrecht thuis. 3 punten erbij. Draaien? Nou, NAC thuis, Almere uit. 3. Ja, draaien. Ik 6. Dat, Almere, Dat zou in principe een keer. ja. maar dan stel je dus de vraag naar jouw antwoord. Maar je betekent dat ze net winnen van NAC thuis en Almere uit. Nou, Ja, en dan één Utrecht thuis nog. Oké. Ja, ze willen toch iedere keer. Nee, Fortuna. Fortuna. Fortuna, NAC thuis, Almere uit, Utrecht thuis. team is die nou al kwijt lid steken. Fortuna. De shopper op de Nou, lucht. is dat mensen Grace mij kwijt zijn met mijn tactische genoten. Roelof, wat is die Grace komt punt? op 41, NAC komt op 42. Sparta, Almere uit, Utrecht uit, PSV thuis. Maar wat is die punt? Hoeveel punten komen die op? Maakt het niks uit. Maar dood denkt de Heerenveen net rijden. Dat is ding. Heerenveen maakt zeker 1 keer winnen. Maar Ja. winnen die, maar RKC uit, Go Ahead uit. Ja, En natuurlijk. Feyenoord winnen die sowieso RKC, 1 keer. nogmaals, kinderen helemaal geen hout Nee, van. en Go Feyenoord Eagles is- dus uitspelen. En En Feyenoord is Feyenoord dus, wordt de ultieme revanche. Ik zeg 9 uitgeborst. punten. Ja, nou ja, Groningen heeft ook momentum. Groningen is ook los hoor. Maar, Dus, want dan kom je natuurlijk in die Ja. play-offs. Als Grace... Maar waarom niet? Ja, Ja, waarom niet? En dat Grace wint en Heerenveen wint. En waarom plakt niet? niet Dan op heet een, Heerenveen een thuiswedstrijd. Plakt niet nog een Jan Oké. Vergeet playoffs. Nee. Serieus? Ja, Nee, dat weet ik de niet. eerste is sowieso uit. Ik heb Jawel. geen- Ja, die jongens Maar weten dat. Nou goed. Best een leading een beetje kwijt daarin. Ja, ik ben de leading niet Wacht gekeken. even. Ja, sorry. Die no-sized als... Als Heerenveen de eerste play-off wedstrijd wint. Oh ja. En Grace, en de eindstand zo. bloot dat het nou is. En Grace wint de... Eerste play-off ik. Precies. Dan had Heerenveen in de finale een Maar thuiswedstrijd. dan denk ik dat Heerenveen wint van AZ of Twente en Grace ik. Ja, dat is zo samen kinderen, toch? Ja. Heerenveen, of Grace had de flow. Ja. Ja. Maar goed, Jos Ja. wel teamen een beetje het verschil in opvatting, in spelopvatting tussen Robin Veldman en Robin van Persie bij Heerenveen. Ja, tegen NEC wel, denk ik. Alleen toen had je... Brouwers is natuurlijk ook weer fit. Dus dat maakt het ook wel wat anders. En Lindé, die mogen dan wel graag uitzakken om in balbezit te komen. Dus, en Brouwer speelt niet altijd ver weg. En hij had altijd vaak Keulert als middenvelder erbij. Nou, Petrov stond ook wel eens hoog richting de zijlijn. En werd niet altijd de extra middenvelder. Omdat je daar Brouwers en Lindé al had. Dus daar zit wel iets anders in, vind ik. En Sman speelt minder diep. Dat kun je ook zien, vind ik. En soms wordt Nicolescu ook wel gezocht in aanspelen. Dat zie je ook wel iets meer, vind ik. Nou, het is wel ietsjes anders, ja. Ietsje anders. Ja. En Ik vind Nicolescu... wel dat... Ja, Jan Baks is eruit, hè? Ik vind wel Ja. dat er kiest voor wat in zijn eigen de beste spelers binnen. Dat klinkt heel logisch. Maar als er nou Van Persie is, Jaanbak spelen altijd. Ja. En Trensko is in mijn eigen, in uw eigen denk ik, de beste. Ja, hij was toen ook geblesseerd, Ja. hè? Trensko. Ja, maar Maar hij begon echt te scoren. Dan moest hij begon te Trensko in ieder scoren, geval... want Ja, ja. Jaanbaks die woede erin hebben. Dingen En, pakken die in. Ja. Ja. en ik vind nou, Velpan die kiest wel, maakt het wel logische keuzes. Ja. Dus Ja, net zei zeker. deze, hij had persoonlijk voorkeur en hij wil die erin hebben. En dat hij Van Persie maar Jaanbaks wel biedt. En wat Ja. ik vind dat hij goed doet, is hij spreekt zijn vertrouwen uit die spelers. Was toch Ja. ook zei, Nicolescu, die slaat hij een jerm om het schouder en daar praat hij eens mee. En ja, je zag echt onze Nicolescu, die begint wat op te veren. Die, Ja, en dat is toch- ook, hij wordt ook een beetje getergd in Nicolescu. Dat vind ik wel mooi. ja. Hij heeft iets van, daar valt Ja. nog iets te halen. Ja. Ja. Daar hou ik wel van. Ik wil het nou even Shell. Ja, Ja, dan- zo'n en of houding dat dan hebben. lukt. Zit Ja, wel maar een dat is goede kop lekker. op. Dan denk ik, Ja. oké, here we go, weet je wel. Maar toch er wel, even wat zei meer wel plezier. van, hij moet voort, Ja. tak hem seizoen. Nee, ik zoek wel een spits Helly die nog wat meer kwaliteit had dan Nicolescu. Want ik vind het net een minder spits. In het 16 meter gebied had hij echt wel zijn waarde. Nou, laat hem dan horen. En Sjors voor dat hij nou wat opbloeit. Ja. Maar ik denk dat het voor alle partijen het beste is. Dat zij nou pakken lekker de transfer en Helly een Dillevent-achtige spits. Maar wat hebben ze betalen? 1,2. Ja, iets meer dan 1 miljoen. Nou ja, Niet- dan niet kerst hem ik waar. wel weer van kwijt, neem ik aan. Ja, dat weet ik net. Ja, het is maar kijk wat een gekke vergeeft, natuurlijk. Ja, Maar wat laatst nog hij is er een hij berichtje. zou weer naar Israël te keren. Ja. Ja. Oh. Ja, ik vind dat het hem Zoek net horen is, wel. maar Principes in de voetballerij. Ja, nee, dat is waar. Nee, maar wat vies je? nou, ik vind, hij had op mij wel, hij liet zijn klasse soms wel sjen. Hij had Ja. wel iets bijzonders. Het een Alleen neusje nog- voor de goal. Ja, maar hij komt te weinig, en zij is het spullenambitie ik van Heerenveen. Hij komt te weinig op een goede plek onder de bal. En als hij dat van me kon krijgen, en dan kom ik wel weer een beetje richting teamen.
een seniorhemmers die hem ik een beetje daar in stelling brengt. Smans moet dat dwan. Maar die rent wat te volle met de bal. Ja. Ja. En die met Pasen. Nou ja, en Trensko, die shut het wel. Ja, en maar van de CBOI, want zo'n spits die kan pas doelpunten maatje, als hij ook panklare ballen krijgt. Nou, vanuit de linkerkant van CBOI krijgt hij net z'n volle. Maar die gaat nooit boeten om. Nee. Dus komt er nooit... Nee, er moet een goede linksboeten bij. Een goede spits die concurreert met Niculescu. Ja, linksback. Ik snap dat je snel wil naar conclusies wil als journalist. Dat begrijp ik wel. Ja. Ik hou daar niet zo van. Nee. Ik denk van, oké, nou ja, wat er dan met Niculescu gebeurt, ja, het zal mij... ik hoop dat iedereen goed gaat. Maar het is nu interessant, oké, hoe krijgen we hem nu nog aan de gang? Ja. Als club zijn, als trainer zijn, oké, moeten we dan misschien wel iemand in de ondersteuning eronder krijgen, juist, waar hij bij gebaat is. Anders is hij wel heel erg alleen, snap je? Dus daar moet je het een beetje in zoeken. Maar de Ekkel zit er nou in de eindfase. Net als met Seboui. Seboui, kijk... om het beelden te maken. Hij is denk ik niet zo goed als Sam Larsson eerder. Als voorbeeld. Maar wat je met Sam... Dat is ook een eenvoudig iets. Maar Sam Larsson was ook altijd... die jongens willen lekker naar de bal komen. Nou, weet je wat er dan gebeurt? Dan gaan ze naar de midlijn op. Even een hakje, even een tikje, even een kaartje. Maar je hebt er niks te zoeken. Maar als Sam Larsson hoger in balbezit kan komen... en daar... in ieder geval niet meer die back geen ondersteuning krijgt meer van een middenvelder om te verdedigen. Ja, dan ga je op je stoel zitten naar voren. Want dan denk je, nou kan er iets gebeuren. En ik zeg niet dat Seboui net zo goed is, dat denk ik niet. Maar je hebt wel als trainer de plicht om hem daar meer in te brengen. En als je echt een linkshalf onder hem zet, dan kan die niet zo ver teruglopen. Dat is iets simpels. Maar dan, en dan wil ik het met Seboui ook nog wel eens zien. Snap je? En als het dan niet lukt, ja oké, dan hebben ze misschien maximaal geweest met wat we geprobeerd hebben met hem. En dan kun je naar conclusies. Maar je moet wel eerst het maximale eruit halen. Maar je moet mensen in hun kracht zetten. Ja. Dat is eigenlijk wat je ook bedoelt. Ja. En alleen nog, Seboui, vorig jaar een goed seizoen. Ja. Daarom speelt het er nog bij Heerenveen. Hij had dat nota eigenlijk wel te min bracht. Ja, dat is waar. En je moet binnen een ploeg, maar dat ik verzeer niet, dat je zegt, oké, de hoest minder arbeid te leveren, waarom? Maar dan moest voorin was je letten. Ja. En dat doet er te min. Ja, dat klopt. Dus je moet dat ik als speler, moet dat binnen een ploeg, moet je dat wel uitdwingen. Ja. En, Maar bij mij, dat is misschien mijn trainersbloed. Maar je moet blijven graven tot van wanneer krijg ik nou echt maximaal uit hem? En ligt dat dan allemaal wel aan hem? Snap je? Dat is de discussie die Robin... Maar ik denk dat Veldman daar wel goed in is. Ja, dat denk ik ook. Ja. Maar Maar dat is boeiend, hè? De positieverhoring was zo zouden ze van Trensko, misschien van Jos Boeten naar een vrije rol op de Jos Boeten eigenlijk. Hè, en dan in balbezit meer naar het middenveld op de teampositie. Maar kun je in de slotfase van de competitie nog wel zo'n drastische maatregeling vieren? Oh, zo drastisch is het toch niet? Nee. Als hij bij bal verliest, dan zeg je... Oké, Jacob heet hij geloof ik van voornaam. Ja, je Jacob. moet rennen als de brandweer terug naar je back. Als je het niet haalt, heb je nog een rechtshalf die het op kan vangen. Je kunt het nog met een andere back opvangen. Dat kan. En mijn voorkeur zou het ook hebben. Kijk, als je tegen echt goede tegenstanders speelt... dan kun je misschien beter zeggen... Oké, je speelt wel rechtsbuiten, want we moeten meer tegenhouden. Ja, dat kan. Maar als je thuis speelt tegen NEC... dan zou ik zeggen, ja, hallo, wij gaan niet bepalen wat er op het veld gebeurt. Dan kan hij je wel helpen, denk ik. Hoe doet dat dan als je een Feyenoord, wat mij of een Bueno of een Hartman of een Smal... een hele onvallende linksback Ja, had? nou, dan kan ik me voorstellen dat je voor zo'n wedstrijd denkt... iets minder. Maar je moet ook van eigen kracht uitgaan, vind ik. En kijk, weet je wat het ook is? Brouwer wil ook wel rennen, toch? Dus als Trensko aan de binnenkant zit... dan kan Brouwer ook een keer komen. Niet altijd, maar het kan wel. Nou ja, en dan kan je opbouw ook zeggen... als de tegenstanders met 2 druk geven... ja, dan bouw je met 3 op, met Petrov, Hopland en Kersten. Dan komt Hopland in het midden uit... en als ze met 2 druk geven, kan Hopland ook een keer zelf indribbelen. Nou, moet je kijken, anders krijgen we ineens muziek. Jongens, je hebt de noemers van Robin Veldman. Ja. Tip hem deze podcast Ja, even, maar want we willen hem gewoon van doen. Ik zit in de makkelijkste rol ooit. Ik ben trainer geweest. En het is maar dit vind ik het meest geweldig om over te hebben. Ja. Snap je? En het is heel makkelijk om het hier op tafel te gooien. Want ik weet ook, het trainen is veel lastiger. Want je hebt met allerlei... Maar het is wel leuk om in ieder geval te denken... Oké, dat is wel leuk om over na te denken. Martine. Dat is het enige. Martine. Ja. Wij krijgen heel vaak, als je te gast bent, de vraag. Ja. Dat is elke keer weer, du bent begeisterd. Het is goed uitlezen. Mensen snappen het in. En dan krijg ik elke keer weer de vraag. En ze zie je nog een assistent-trainer.
Ja. We teamen weer een assistent-trainer bij Heerenveen. Nee. Volgend jaar word ik absoluut geen assistent. Dat Nee, gebeurt ik doe sowieso. ook geen voetbalschoenen of trainersschoenen aan. Zou we wel Nee. bellen? Nee. Maar we hebben jarenlang Geert Jelle hebben pusht om de nieuwe algemeen directeur te worden van SCR. Ja. Dat is echt nooit van kwam. Dat is er ik net van kom, nee. Nee, maar goed, het is dan mooi als je wij get het toe, we hebben voetbal, maar hoe je de mars en ander praten kennen is toch geweldig. Heerlijk, man. Ja, even talenten, jongens. Talenten nu de KKD. Want rint er in de KKD toch de kraamkamer van het Nederlands betellen voetbal. Rint er nog wat. Dan komt er alle weekend aan door. Wat ben nou de grote talent? Waar moeten we nou om denken? Welke spelers met Heerenveen ophellen? Hij wil weer naar Old Chic daar. Ja, Oltjik. Ja, Oltjik is onhaalbaar, die gaat naar Boetelaan. Ik heb weet hier je wat als vaker neemt Braam van VVV, controlerende middenvelder, ik jeugd international, talentvol. Bij Helmond Sport, Goliath, onvallende middenvelder. Creatief, noem het zien inderdaad. En die Lens Duivenstein van Excelsior. Die is natuurlijk al wat ouder. Ik heb het opzocht. 26 hier, 22 wedstrijden, overgoals, nog een assist. Volgens mij vinden ze die wel interessant, want er is al een link met Johan Hansma Almere Ja, City. bij Almere Maar dan hebben we het over Heerenveen. Dan hebben we toen Heerenveen, ja. Ja. Want Cambuur betalen zou je geen transfersommen. Nee, oké, maar- als je maar- Spans hebben, of je Duivenstein dan wel Helly matten natuurlijk. Nee, maar de rest Heerenveen gooit heeft, op vind ik, daar is de basis is wel redelijk goed. Maar gaan we nou eens naar Cambuur. We gaan van het positief uit. Die gaat promoveren. Ja, want Piep, hoera. het kind, zei het al. Ja, dat kind. Zeker. Zijn mijn favoriet. Maar als je die selecties zegt, binnen die spelers die je ook correct neemt, binnen dat interessante spelers van Cambuur. Ben die direct goed genoeg om te zeggen van nou hebben we een goede ploeg om uit de degradatiezwaar te blowen. Zat de ploeg nou is? Ja. Nee. Ja, maar gaan we nou speculeren hoe Cambuur dat hij promoveert? Ja, dat is Ja, een beetje ver weg, ik hoor. hoor nou op Niet- tafel Cambuur die Zij is wedstrijd promoveert. is het maar Ja, nee, ja, dat is... Ja, dan kiest de posities bij Del gaan. Dan moet een eigen jochter centrale komen. In Galvez kunnen we wel vanuit gaan dat hij bloot. Dan had je maar Macera, Nieling, Galvez en een nog goede centrale verdediger. Van de Ervaring van de zoeken Eredivisie, van de als we nou Eredivisie. horen. Ja, middenveld Soeren, had ik mijn twijfels bij. Nee. Die misschien het on. Ja. Nati, Nee. die zoekt de kans Jan, die moet Ja. erin groeien. Wel blijven, maar niet in Had de de basis. potentie wel. Farim had er natuurlijk een spits bij. Balk in Maar er moet het een in de spits bij dan wel, Eredivisie. En Pauwels in het ook in de Eredivisie. Dus de mast op een peer plakken. Ik denk in elke linie. Op Peer heeft nou 4 plakken Ja, in de maar dat is basis. logisch. Als je Alles een bal, promoveert... denk jij niet, Ja. zeg jij? Ja, denk ik wel. Oh, sorry. Daar kun je in de Eredivisie mee verder. Nee, ik ben ik helemaal niet mee eens. Balk net. Balk is een frommelaar. Balk het echt Balk in de geval. eerste divisie in de KKD heeft je echt een heel soort een balk. Maar in de eredivisie had hij het nooit zien litten. Bij FC Utrecht, Nee, maar hij is Hij een is nou heel periode worden. Hij is een hele oren speler. Freek Marinus Alleen nog Dijkhuizen, al- hij scoorde net eens op de training. Nee, dat kan best. Maar Marinus Dijkhuizen, die... Die wie toen spitsentrainer bij Utrecht. ja, precies. En dat wie 4-5 Jelien. Ja. Daar heeft hij druk ontwikkelen. Oh, dat Minimaal. Maar Oké, slecht voorbeeld. Maar ja, je wil oren spelen, je wil orde, je wil verstandige volwoeksener. Ik zag echt een orenbalk als toen hij bij Cambuur binnenkwam. En ik denk dat hij dat nou wel onken. Wat denk je ook, Team? Ja, over Balk bedoel Ja? je? Nou, weet je wat hij wel heeft? Hij kan zomaar een goal maken. Dus, en hij is ook wel wat ouder geworden. Dus ja, om dan op voorhand te zeggen dat iemand dat niet kan, ja. Maar dan haal je toch een concurrent. En Ja, dan mag hij precies. alsnog... dan kan hij hoeft ook niet weg, toch? Nee, Dus zeker ja, dan niet. kan je altijd nog zien of hij het kan of niet. Nee, maar dat is Ze bij hebben jij verlengd. jij vindt ik wil Keulen is voor Petrov. Nou, Helly een concurrent bij die Zakaritis van Almere City zit op het lijstje. Ja. Nou, voor mij is dat best wel een aardig Ja. bekkie. Dan kun je die twee uit uitmaatje. En dat zal straks op een linksboet niet gebeuren. Zit Ja. een week voort. Nou, dan Helly dan waarschijnlijk twee of misschien in linksboeten bij en die maar ook concurreren, maar ja, wie dan ik. Ja. Ja. En die Slory vind ik ook wel goed. Waar voetbalt hij nou? Slory? Dordrecht. Jaden Slory, ja, bij Maar Dordrecht. die hier is er van hier is van Feyenoord. Dus Feyenoord. Oké. die is in principe Ja. net helder. En jij zegt Soeren misschien niet goed genoeg, denk je? Nee, twijfel ik gewoon. Ja. Maar als je Bij dan- mij zit hem dat een beetje in dominant willen zijn of zo. En en zijn vaardigheid moet net iets omhoog misschien. Ja, Ik weet niet of dat er nog in zit, maar ja hij, is wel, hij is- hij is wel plichtsgetrouw. Ja, vind dat ik. wel. Hij- Ik we kunnen denk wel alleen een opdracht dat- geven. Ja, qua- hij speelt daar, boem. het- Dat doet hij goed, vind ik. tempo in de Eredivisie leidt hegen. Ja, Ik misschien. twijfel of hij daar in mij kent. Ja. Wat is er Kersten dan? Kersten, nou ja, Kersten moet je gewoon vol pompen met vertrouwen. En ook even duidelijk maken dat je soms... Er zijn momenten in een wedstrijd, dan moet je er zijn. Dat heeft hij wel wat moeite mee om dat te herkennen. Want jij straks... Heracles thuis een keer een goal, Ja. dekken voor de goal. Ja, ja. Maar ook hij gaat soms een kopduel aan. En dan zit Hopland zeg maar links. En die spits zakt in. En dan voel je, deze mag ik niet verliezen. En dan gaat hij dat aan. Dan denk je, dat herkent hij net niet goed genoeg, vind ik.
Want je hebt Zit dat straks iets in Hopland, karakter? Boknefiets, die weer omkomt, en Kersten. Hij daar genoeg gewoon? Omdat er Nog één keer? Hopland, Bogniewicz, Kersten. Kersten, ja, dan 3. Heilhoff Maar is komt erachter, Bogniewicz weer op niveau? Milanovic. Ja, weet ik. Ja, dat is ik de vraag, ja. Dat is maar de vraag. Ja, maar ik denk wel dat Kersten beter kan dan dat hij nu laat zien. En ik vond hem tegen NEC niet zo slecht. Nee. En weet je waar ik wel een beetje vrolijk van werd? Hopland maakte een fout, die wou een bal achter het standbeen langs de hal, weet ik veel. En hij werd boos op Hij werd hem. lelijk. En Ja. toen dacht ik eindelijk, Goed teken, ik zie ja. wat getergdheid. Ja. Dat wil ik niet. Maar die getergdheid En zoals ik meer dan richting... denk ik, oh, dat moet je hebben. Ik denk meer richting de schietslag. Ja, je hoeft elkaar niet af te vallen, hoor. Maar je mag wel, dit moet niet. Ja. En dat is wel wat ik zoek bij hem. Ja. Dus ik denk wel dat hij beter kan dan nu. Ik ben het Ja. bij voor in je Jelle. Want Bogniewicz die hier natuurlijk al de draaicirkel van een vrachtwijn. Noza zware blessure. Ik mag me Ja, die ik weer hoop het omkomt. voor die jongen, maar ik heb mijn twijfels erbij Ja. gehad. Dus dan Bij, zo'n beetje... Bogniewicz. Ja, dat hij weer op niveau weer omkomt. Maar als je dan heeft centraal wol in te kwad nog natuurlijk. Dat sowieso in bij. Maar goed, we hinkrijgen hoe de talenten van de eerste divisies. Van al die jongens die je er nou neemt, de voorbeelden herinneren er al. Bij Cambuur, een van de beste bij MVV, dat wie Soeren. Nou, hij kan bij Cambuur, hij kan zich nog net manifesteren. Smans begint nou een beetje te komen, Sebaoui. Dus het is van al die jongens die je nou neemt, is het maar de vraag, kan die op korte termijn het niveau van Eredivisie jongen? Dat is 0 garantie. Ja. Ja. Dus de kerst van 6 jaar, de kraamkamer is ik zo. Alleen nog, als Cambuur zijn, of als Heerenveen zijn, ja, je moet altijd een gok nemen en zeggen van, hey, wij zullen het in die jongens zitten. Maar er zijn maar een enkele die direct op zo'n niveau spelen kan, dat is toch als team daar echt beter van wist. En daarom is het voor al die ploegen die het promoveren, of dat nou Cambuur is of Volendam of Excelsior, is het verschrikkelijk moeilijk om binnen een jaar hier een selectie bij elkaar te krijgen die er samen even inbloot. Maar Volendam, dat is juist nou ook weer. Ik bedoel, Muren is 34, maar alle respect in de Eredivisie vreeg ik me af, was toen haast. Hetzelfde geldt voor Veerman en Boujamba gaat voort, Ulcik gaat voort. Die hele as, die valt ik niet ook hoor. Hoeveel goals heeft Veerman en Muren maken dit hier? Veerman had de 23. Ja, Muren volgens mij 16 of zo'n. Dus dan komt het op 40 goals. 40 goals. Hoeveel matchen die jongens te jaren in de Eredivisie? Zie je, max. 5. Ja. Ik zei 5. Ja. Nou, daar kerst dus Dat net reden maar net mooi. daar kerst net maar de Eredivisie in. Nee. Dus Muren naar Cambuur, jongens. Daar komt het op bel. Of Veerman. Nee, want Cambuur promoveert heb ik Oh ja, net dat is ik zei. Lid ze dan weer in de Volendam, jongen. Jongens, we binnen rond tijd, jongens. Want we binnen al op het einde. Nee, nog even kwart voor sissing. Waar wint de play-offs voor Europees voetbal? AZ, Twente, Grains of Heerenveen? Heerenveen. Heerenveen. Roelof? Heerenveen. Andor? AZ. AZ. Geert Jelle? Mijn verstand zou uit AZ, mijn gevoel zou uit Heerenveen. Oké. Goed zo. Maar dat mag ik die nu aan zo. Ja, natuurlijk. Maar dat. Best in winnen, jongens. En waar wint dan de play-offs voor promotie naar de KKD? ADO, Dordrecht, zou dat nou eens, hè? Graafschap, Telstar, Den Bosch, Willem II of Cambuur? Cambuur. Cambuur, nou jongens. Ja, natuurlijk. Cambuur. Willem II. Willem II. Nee, Cambuur wint. Cambuur. Lesje in. Het noordelijke Laatste voetbal seizoen moet voor mij maar naar het hoogste niveau gebeurd, ooit. Ja. Hè? Dat zou toch mooi zijn? Ja, toch? Heerenveen, Europa Heerenveen, 1. Groningen. En Cambuur. En is nog een beetje aan het prutsen. Nou, Zwolle speelt er al. Vind komt terug. Zo komen we er wel. Hartstikke goed. Jongens, we binden aan de overdenkingen. Timo, de wist het. Je moet een keuze maken en we komen er net op waarom. De eerste is voor Timo Klompen. Marcus Linde of Ringo Meerveld? Waar komt die nou maar niet een keer bij? Ja, nou, die is heel makkelijk. Marcus Linde. Marcus Linde. Dan gaan we naar Andor. Hilterman, is hij nou fit of is hij net fit? Hij is net fit. Net fit. Nee. Goed zo. Roelof. Heerenveen. AZ Twente of Tjen AZ? Wat ik liever hoop. Hè. Dan Oh nee, hij gaat weer rekken. Twente. En Geert Jelle, de laatste is voor die. De must kiezen. Kies liever naar de jitje van Tony Galvez of naar de jitje van linksback Johan Abma? Nee, Mr. Cambuur, 57 hier. Zo. Oh, nogmaals. Nogmaals van harte. Lang zal die leven. Lang zal. Logweesje Johan Abma. Johan, Hier een mooi, man. tigetank dat Jim de Wiener, jongens. Timo Klompen en Geert Jelle de Vries. En Jim natuurlijk ook. Na je weekend dan hebben we een jubileum. 300 al. 300 zo. Waar binnen dan sowieso net? Meestal ging de bak sturen. Ja, dat kind ik. Blommen. Alles kind. En trouwens, 300 na je afleveringen van de weekend, sport. dan kan u de eerste wedstrijd al spelen voor de play-offs. Zo is het. Wat Dus een daar, jongens. ik denk dat Henk de Jong kind waarschijnlijk net Die al. ken net. Nee, die had van ons. Oké, ons na je weekend. Dag.